En dan iets aangekleed. Applaus voor Anne Volland. Ja, ik vond het gek. Hij was zo zichzelf. Ik ken Rob al heel lang. Ja, ik vind het een fenomeen. Hij heeft het fantastisch gedaan. Deze tour verdiende een uitverkoop. Ja, geweldig. Ik vond het eigenlijk superleuk om te zien en te horen eigenlijk. Want daar gaat het om. De muziek te luisteren. Dat is wat hij wil uitdragen. Het is de moeite waard. Het is echt de moeite waard om te gaan kijken en luisteren. Ik heb me heel goed geamuseerd. Ik vond het fantastisch. Ik vind hem een fantastische pianist. Dat eerste liedje vond ik prachtig. Nu hij ging zingen. Hij kan dan nog fatsoenlijk zingen. Dit zijn mijn handen. Om te beginnen knap dat hij het doet gewoon. En dan zo kwetsbaar en zo open en meteen al zo warm daar staan. En al zoveel momenten dat zijn talent echt omhoog komt. Dat is heel knap. En dat durft hij ook gewoon. En dat kan hij ook heel goed. Dan maakt hij goed contact met de zaal. Ja, ik ben heel enthousiast. Ik heb een hele leuke avond gehad. Ik vind hem echt een waanzinnige pianist en een hele fijne persoon in de omgang. Maar ik had geen idee wat ik moest verwachten. Maar het is gewoon echt een volwaardige voorstelling. Puur niet, ja. Geen seconde zakt het in. Ja, het was hartstikke fijn. Als je van muziek houdt en van een gemoedelijke avond uit, ja, dan zou ik zeker gaan kijken.